Ik ben Janouk. Ik ben eigenlijk een Canadese Brusselaar. Ik voel me eigenlijk niet 100% Belg, maar Brussel is wel een stad waar ik me in kan vinden. Ik ben 23 jaar en ben al nu 5 jaar DJ. Mijn DJ-naam is Java. Dat is eigenlijk heel simpel. Gewoon de twee eerste letters van mijn voornaam en de twee eerste letters van mijn achternaam. Want mijn naam is Janouk van Dijk. Ja, er is ook wel dieper over nagedacht over die naam. Omdat ik graag sound speel met oriental invloeden eigenlijk. Dus Java met een J dan is ook een stad in Indonesië. Maar nu is het Java met een Y omdat ik Janouk ben. Wel, ik was het eigenlijk een beetje beu om altijd diezelfde mainstream, allee, radiomuziek te horen. Ook in het jeugdhuis werd dat vooral gedraaid als er DJ's werden uitgenodigd. Ik vond dat er daar niet genoeg onderzoek werd gedaan naar muziek. Er werd gewoon gepakt wat er goed werkte op de dansvloer. Ik heb een grote passie voor reizen, dus in mijn sets probeer ik ook die passie over te brengen naar mijn publiek. Door allerlei sounds en muziek te spelen met invloeden van verschillende culturen. Het gevoel dat mensen aan het dansen zijn en dan ineens naar elkaar kijken van wow, deze heb ik nog nooit gehoord, ja, dat maakt mij blij. De laatste keer dat ik voor een live publiek heb mogen spelen was eigenlijk voor Sound of Sprouts. Dat was eind februari. En ja, begin maart dan was het al om zeep. Nu, ik ben zelf ook aan het zien of ik niet iets kan organiseren met een paar vrienden. Een soort van coronaproof feestconcept. Dus dat is nu iets waar ik mij ga bezig mee houden. En hopelijk kunnen we zo alternatieven vinden om toch plezier eruit te halen. En nog te kunnen DJ'en. Ja, ik hoop dat er nog dat de mensen in de evenementensector niet opgeven. En dat er nog heel veel alternatieven ontstaan. En ja, het is eigenlijk door de krachten samen te bundelen van verschillende mensen dat er nog steeds mooie dingen kunnen ontstaan.